Oele past op. En er zit op de U zit een dakje. Dat de, Wat doet de U dan? nou wordt het Nee, een oe. oele. Omke Oele. Goed zo. En wat zit er zaken? Lees u dat eens. Past op. Ja, Omke Oele. Dat is een past A. op. Ja. En vijf dan O. Ja, in het Dan Fries is een O. Past. Past op. Ja, past op is het in het Fries alleen nog In het Nederlands, wat is het dan? past. Paste. Alleen hier zit past en net... Nee, in het Fries spreekt de letters wat oors uit. Ik heb ze staan gewoon wat leren. Lees maar, probeer die maar een beetje mij te lezen. Hey, dan leest het echt. Maar Ja, lees maar mij. Ik lees het voor en dan leest het ook gewoon mij. Dan leest het. gewoon in de holle? Piep. Ja, in de holle. Ja, als het zo'n drokte, Milkwa. Oké. Even zien. Hier zit Oele. Alle dagen tuiken in de stoel. Restig lezen in een boek. Dat jouwt hem een goed gevoel. Meestal zie je er wel omslaan, ja. Oké. Hij doet net een eind fietsen. Aanst een materine wien. En als het regent, dan bloot er binnen. Dadelijk slecht het weerjacht in. Oele komt net van de palen. Alles giet er uit de wei. Hij belibbert in zijn been. Hield het weer dezelfde dag. Tring! De zus van Oele bellet. Oele, ik zit eens wat aan. Ze hebben mij nodig op het werk. Was toch passen op mijn zoon? Oele schrikt en hij krijgt de kriebels. Neefke happy hoe de vlier. Geen probleem, ja. Kom maar, kreunter. Maar de hand in het hier. Sla de ziet er maar om, ja. Maar dit is Ja. gek bij de hoorn. Ja. Het handje wat nu weer, hè? Goeie Omke. Laat het happy. Hebben jullie watersquat? Nee, zei Tomke. En hij denkt, hopelijk gaat er gauw weer voort. Na een oren zeurt het neefke. Omke, ik verveel me zo. Oele knikt. Wat was toch dan dwaan? Ik wil graag naar Boetenta. Ein voor je. Wat een feestje. Pas maar op, net er dichtbij. Een lelijke ein spat samen op. Hij vlucht Omke achterna. Zie je me dat? Ja. Daar is die. Ja. Bootje varen op een marn. Skippen hooier op Tomke snoot. En heb je lakend om zijn Omke. Als er voortspeelt uit de boot. Och, jakkes. Stier dat daar? Nou, ik denk wel dat staat er net, maar ik denk wel dat er dat denkt. Wat denkst u dan, Saak? Denk ik echt. Je zult wel wat, Saak, hè? Ja. Ja. Oele is zo wierd en wurg. Maar heb je wel nog net naar huis? Hij roekt een zwierte popcornlucht. Merken, dat is wat voor u. Shedera, mooie merken. Oh, wat zit er alweer? Wat is er op die merken alweer? Draaimolen. Draaimolen? Boor. Achtbaan? En En hoe heet dat? En popcornmakker. nee, zit dat. Reuzenrad. Nee, dat is het reuze. Ja. Die. Oh, de badsauto's, denk ik. Ja. Badsauto's, ja. Nou, verder. Kermis. Ja, een soort kermis is het, ja. Kermis. Wat een leven, oeraljachtjes. Heb je draaf naar Omke daar? Een achtbaan Omke, dat is mooi. Kom, we moeten kaartjes ha. Naast het spookhoes stiert de achtbaan. Met een scherpe slingerbocht. En Omke wordt zo wit als kriet als er naar de hechte sjocht. Oeh, je had het zwet in het hier. Zie je dat, Ja. jongens? Omke let de trein rennen. Eppie had mij hem te dwaan. Die Noatske Omke, zo benauwd. Die wil hem het liefst een liedskroepje aan. Ik viel mij oors, zei Omke Oele. Ja, mijn bangens is voorbij. Omke glimpert naar zijn neefke. Dat komt alle heterodij. Zo'n keer gingen ze in de achtbaan. Roets, dat gaat zo mooi als wat. Maar Omke had net in de gaten dat zijn neefke spuien had.
Zo die er dan een Ja, helemaal green om mijn hollen. Zie je me dat? Al je spij. Hij neemt Appie op zijn schouders. Ze stappen terug de bos waarom. Jou de thuis maar even del. Want die mammy aan ze komt. Leidt het mandje nou te kussen? Memmer en zoentjes naar de stoel. Appie had hem vers verveeld. Het is hier zo'n saaie boel. Nou, dat valt wel wat aan, hè? Misschien men weet net wat er al je gebeurd is, hè? Komst ik weer eens bij me te watchen? Appie knikt. En jou bij huis? Dan zwaait Oele neefke uit. Hij is die gewoon weer thuis. Bob aan de trap zit Oele. Waarom laak het er dag zo? Op een kessen uit de stoel hoedster naar onder een dag. Wauw. Nou, wat wie er eerst bij Omke, Jara? Omke wie eerst een beetje? baan. Bang. En waar gaat er verzwaren dat we net mee bang weer? Ja. Appie of zo? Appie, hè? Ja. Appie. Want Appie die al je gekke dingen. En eerst van Omke wat spannend. En uiteindelijk gaat het gewoon zelfs van de trap aan roetsen. Ja. Wel een heel mooi verhaaltje, toch? Ja.